De kwaliteit van die fietsen is geweldig. Oude fietsen rijden zo verschrikkelijk goed. Je kunt geen e-bike gewoon bijhouden meestal. Nou, het is nog even afwachten, ze komen er zo aan. Ja, die gaan er binnen 5 minuten zo zeker moeten zijn. Wat is er nou zo mooi aan zo'n fiets? Ik vind hoe dat dan gemaakt is, allee, alles erin, die mechaniek. Ik heb erbij met cardans, hoe dat ineens, allee, alles is allemaal ja, leuk. Al de techniek erachter. Ja, zeker en vast. Nou, dat is gewoon nostalgie, het mobiele erfgoed van vroeger. De kwaliteit van die fietsen is geweldig. Heel veel mensen kopen tegenwoordig een e-bike. Oude fietsen rijden zo verschrikkelijk goed. Je kunt geen e-bike gewoon bijhouden meestal. Het is alleen allemaal oud. Nu met het Ota Festival in Axel hebben wij dat een beetje gecombineerd met een retro festival met fietsers van heel Europa. Er zijn erbij zelf van Tsjechië, Duitsland, Frankrijk, zelf Nederland en België. Want u heeft zelf ook een aantal fietsen in uw bezit volgens mij, hè? Ik heb er ook een aantal, ja. Ik heb er ook een stuk of 70 fietsen die ook allemaal rijvaardig zijn. Ik vind het prachtige dingen. Ik zie het ook wel als kunst. Fietsen, hoe ze eruit zien, dat is echt kunst. Je bouwt echt een band op, net als met een oldtimer auto of een tractor wat je ook hebt.